Hier zijn we weer met dit keer een nieuwe vraag. En daar ik heel erg blij mee ben. Van de week kreeg ik een vraag van iemand hier, zeg maar. En die vroeg mij sowieso over de ja-nee methode. En daar heb ik inderdaad nog helemaal geen filmpje van opstaan. Dus ik vind het een superleuke vraag. En ik beantwoord hem ook heel erg graag, moet ik ook wel zeggen. En ik zal met jullie zeg maar alle kaarten doorgaan. Wat ja, welke kaart ja betekent of kan betekenen en welke kaart nee kan betekenen. En waar je ook naar kan kijken is daarnaast wat er nog op het plaatje staat. Dus ja en of nee. Of naar wat op het plaatje staat. En het kan ook zijn dat de kaart valt op een kaart die neutraal is. Dus een neutrale kaart. En dan kan je nog een keer een kaart trekken, want dat betekent dat hij dan wat extra inhoud nodig heeft. Met een neutrale kaart weet je nog niet of het ja of nee is. Hè. Het kan ook zijn dat het gewoon nog niet bekend is of het een ja of een nee wordt. Ik vind ook wel, ja, hoe moet ik dat zeggen? Kijk, als je bijvoorbeeld... Je vraagt wat, hè? Bijvoorbeeld je hebt rijlessen, je bent aan het volgen, je bent 3 maanden rijlessen aan het volgen. En je vraagt, of zou ik bijvoorbeeld nu al vragen van, ga ik slagen? En stel je voor je gaat het vragen, ik zou het zelf niet zo snel durven om te vragen, want ja, weet je wel. En het zou uitkomen nee, hè, dat je niet zou gaan slagen, dan heb je kans dat je dan helemaal in een dip raakt of zo. Terwijl je ook kan denken, nee, misschien op het moment dat ik het vraag, zou ik niet slagen. Maar als ik alle zeilen bij ga zetten en ik zal kijken naar de punten waar het bijvoorbeeld niet goed gaat. En daar nog eens extra aandacht aan geven. Dat ook eens tegen mijn zeg maar, rijinstructeur zal gaan zeggen. Dan heb je kans dat je wel gaat slagen. Dus weet je, laat ik het zo zeggen, ik gebruik de ja en de nee niet zo vaak. Omdat ik meer antwoord wil dan ja of nee. En bijvoorbeeld als je bijvoorbeeld zegt van ga ik slagen, hè? Bijvoorbeeld, ook weer dezelfde vraag, mijn rijexamen. En je krijgt een ja te horen. Ga je dan nog je best doen? Dat is dus even de vraag. Als jij dan ineens lekker op je lauweren gaat rusten, heb je nog kans dat het niet meer gaat lukken ook, weet je wel. Dus speel daar een beetje mee, maar ook voor jezelf van dat je denkt van, oh, kan ik daar wat mee? En wat staat op het plaatje? Hè? Dat heeft er ook vaak mee te maken. Met ja of nee of zo. Nu hebben ze het ook vaak over positieve kaart en negatieve kaart. Heb ik een beetje een hekel aan. Dat zou je misschien wel gemerkt hebben, met wat ik nu ook al zeg. Dat je toekomst toch vaak zelf kunt bepalen. Niet met alles, maar wel met heel veel. Of misschien wel met alles. Maar in ieder geval... Dus wat ik wil zeggen is positief, negatief, dat vind ik zelf een rotwoord. Maar ik zal het nu wel even aanhouden, omdat iedereen het zo in een hokje stopt, zeg maar. Maar ik ben er zelf niet zo van, weet je wel. En dan zeggen ze dus de positieve kaarten, die zeggen ja. De negatieve kaarten zeggen nee. En de kaarten, zeg maar, die neutraal zijn, goed. Dat is nog... Dan moet er meer uitleg komen, dus dan mag je nog een keer ja of nee kaart pakken. Nou, je zorgt natuurlijk wel dat alle energie uit de kaarten zijn. Of je blaast erop, zo. Of je wast ze even. Hè, of je schudt ze. Nou, je zorgt even dat die energie in ieder geval eruit zijn. Voor je je vraag gaat stellen. Nou, dan ga je denken van, oké, wat is mijn vraag? Wat is het item? Wat is mijn vraag? Ik ga je allemaal uitleggen wat positief en negatief is. Tenminste, hè, volgens het boekje. Deze staat voor ja. Het antwoord is ja. De ruiter. Kijk ook even naar van ja, je kan een bericht krijgen. Een schriftelijk bericht of een telefonisch bericht. Maar in ieder geval ja. Nou, 2 is ook ja. Positief. Ja, het geluk lacht je toe bijvoorbeeld. Of ja, je krabbelt weer op. Kan het betekenen. 3. Ook een positieve kaart. Bijvoorbeeld, ja, die omslag die ga je maken. Kan. Of ja, dat geld kan binnenstromen, dat het ook een geldkaart is. In ieder geval, het is een ja.
4 het huis, ook een positieve kaart. Ja, die kan ook staan voor vrijheid, zeg maar. Maar in ieder geval, het is een positieve kaart. 5, de boom. Dat is een neutrale kaart. Die leg ik even in het midden. Dus ik doe even zo. Kijken of ik het nog kan zien. Het moet wel in het beeldscherm te vinden zijn. En dit is een neutrale kaart, dus dat is de 5. En dan gaan we verder met kaart nummer 6. En dat is de wolken. En dat is een negatieve kaart. Dus dit is een negatieve kaart. Kijk ook even wat voor plaatje erbij zit. Misschien kan je het rijmen met wat je vraag is. 7 is ook een negatieve kaart, zoals dat heet. Dat doen we even zo. Dus 7 is ook een negatieve kaart. En 8, die staat ook voor een negatieve kaart. Dus dat is ook een nee. 8 is ook een nee. 9, dat is de ruiker. Dat is een positieve kaart. Dat is deze. Positief. Ruiker, positieve kaart. Dus er kan iets naar je toe komen. 10, de cijfer. Die wordt vaak gezien als negatief. Dus die stoppen we even hier. Negatief. 11, ook de roede wordt vaak gezien als negatief. 12, de vogels. Dat is vaak een neutrale kaart. Dus dat is gewoon een neutrale kaart. En dan kan je dus nog een keer een kaart trekken. 12, vogels. 13 is het kindje. Dat is ook, even kijken, positieve kaart. Natuurlijk. Dus het kindje is ook een positieve kaart. 14 het vosje. Negatief. Die doen we daar. 15 de beer. Neutrale kaart weer. Dus je kan weer een kaart trekken. 16 is een positieve kaart. Dus dat hoort daarop. Dus positieve kaart, ja, betekent die. Net als, even kijken, 17, nee, 17 is een neutrale kaart. Dus dat is een neutrale kaart. Dus je kan nog één keer een kaart trekken. 18 de hond, positieve kaart. Ja, betekent die. 19 de toren, een neutrale kaart. Dus je kan ook weer een kaartje erbij trekken. 20 is de tuin, dat is een positieve kaart. Dat kan weer naar links. 21, wauw, bergen zegt het al. Dus dat is negatief. Nee is het antwoord. Nee is het antwoord. Maar bijvoorbeeld weg, bijvoorbeeld nee. Maar niet als je de obstakels kan, de blokkades kan opbreken. Of open kan leggen. Of je kan werken aan je obstakels. Dat zou ervoor kunnen staan. Nee, maar je ziet de bergen. Waar jij je obstakels kan doorbreken. Dan weer wel. 22 de weg. De weg is een neutrale kaart. Dus trek nog een kaartje. De muizen. Nou, die zien ze altijd als negatief. Dus dat is op deze stapel. Dus dat is een nee. Het hart. Positieve kaart. Ja, vaak een wensvervulling. De ring is ook een positieve kaart. Ook op ja. Dan hebben we het boek. Dat is een neutrale kaart. Die stoppen we daar. Dus nog een keer een kaart trekken. De heer is ook een... Even wachten, doet niet goed. Ik ga te snel. Het boek is een neutrale kaart. Ja. De brief is ook een neutrale kaart. Dan hebben we de heer. De heer is een positief... Oh, verkeerde stapel. De heer is een positieve kaart. Dus dat is een ja. Nou, dan hebben we de vrouw. Dat is 29. Dat is iets anders. Daar is iets mee. Dat is namelijk zo dat als het een persoonskaart is waar je het over hebt, dan is het wel een positieve kaart. Maar als het zeg maar gewoon niet om een persoonskaart gaat van de vrouw, dan is het een negatieve kaart. Dus ik stop hem wel bij de nee. Bij de negatief. Dus ik stop hem wel bij de nee. Dan hebben we nummer 30, dat is de lelie. En de lelie die staat voor, nou ja, positiviteit. Dus die gaat ook op het linker stapeltje. Nummer 31 natuurlijk ook, dus de zon is ook een positieve kaart. Dus dat is een ja. En dan hebben we de maan en die is ook positief.
En dat doen we daar. Dat kan zijn bijvoorbeeld ja, als je met je gevoelens te maken hebt of met je werk of wat dan ook. En dan hebben we 3 de sleutel. En de sleutel is ook een positieve kaart, dus dat is ook een ja. 34 de vissen, ook positief, dus ook een ja. Het anker, nou ja, allemaal positief. Behalve het kruis. Dat is een negatieve kaart. Dus die gaat op het rechte stapeltje. Nou, ga ik nog even met jullie langs. Dus dit zijn de positieve kaarten. 1, 2, 3, 4, 9, 13, 16, 18, 20, 24, 25, 28, 30, 31, 32, 33, 34 en 35. Dat zijn de positieve kaarten. Ja, schrijf het even voor jezelf op. Dan weet je het ook. Maar meestal weet je het al wel hoor, als je er een tijd meegelegd hebt. Maar de neutrale kaarten weet je misschien nog niet. Maar dit zijn de positieve ja-kaarten. Ja? Oké. Dan hebben we de neutrale kaarten. Dat zijn de boom, vogels, neutrale kaarten. Trek nog een kaart, zegt u. 15 beer, 17, 19, 22 de weg, 26 en 27. Dit zijn de neutrale kaarten. Trek nog een kaartje. Als je weer een neutrale kaart trekt, dan nog een kaartje trekken. Weer een kaartje trekken, dus 2 keer een kaartje trekken. Opnieuw. Zet weer een neutrale kaart voor de 3e keer. Dan laat je het zo. Dan is het nog niet bekend in de ether, zeg maar. In het universum. Dit zijn dus de neutrale kaarten. Ja? Oké. En dan de zogenaamde negatieve kaarten. De nee-kaarten. Het hoeft natuurlijk niet altijd negatief te zijn. Soms wil je natuurlijk graag dat. Het kan ook zijn dat je graag een nee wil horen. De wolken, slang, hup. Dat zijn ze. Dit zijn de nee-kaartjes. En of ze negatief zijn, daar laat ik aan jou over. Nou, nummer 29. De dame, wie had al gedacht? Behalve als het een persoonskaartje is. Maar als het niet voor een persoonkaartje is, dan staat ze natuurlijk, kan ze voor nee staan. Dus dit zijn de nee-kaartjes. Ja, schrijf het even op. En dan hebben we nog, tenminste, voor de mensen die met Expanded Lenormand werken. Deze kaartje over 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Ja, nou, geen idee. Er is niks van bekend. Negatief of niet negatief. Ik denk dat je, om verwarring te voorkomen, hoe kan je zeggen van nee, ik gebruik ze gewoon niet. En je kan ook denken van nou, ik ga er zelf een draai aan geven. Wat is positief, wat is negatief, wat is voor jou? Dat je denkt, dat is wel een positieve kaart. Of dat lijkt me een negatieve kaart. Ik heb er zelf nog niet met deze kaart gewerkt qua ja-nee antwoorden. Daar heb ik maar mijn pendel voor, moet ik ook wel zeggen. Of andere kaartendek, weet je wel. Dus ik zou zo niet heel snel met ja-nee werken met de Lenormand. Maar maakt niet uit. Ik zou... Ja, wat zou ik zelf zeggen? Deze zou ik dan bijvoorbeeld als positief benaderen. Maar is wat ik ervan interpreteer. Deze ook is ook een overbrugging, weet je wel. Dus dat zou ik dan wel als positief zien. Nou, het kan zijn dat deze kaart bijvoorbeeld kan negatief zijn, omdat het dubbel is. Maar het kan ook zijn, neutraal, omdat hij nog niet weet waar hij aan toe is of zo, weet je. Nou, deze zou ik wel, 41 is wel positief. Zie ik wel als positief kaart. De wensvervulling. Kompas is ook een beetje wikken en wegen, weet je wel, welke kant wil ik opgaan. Dus dan zou ik ook zeggen, doe die ook maar neutraal. En dan zou ik voor de sneekaarten, ik zou dan, want dit is ook vaak van dat iemand het nog niet weet, hè. Dat is ook vaak verwarrend en zo. Dan zou ik in ieder geval die als neutraal houden en dan
misschien deze twee als, ja, als het nog niet weten of nee of zo. Maar kijk voor jezelf of, hoe dat voor jou voelt. En als je denkt van ja, nou ja, goed, daar is eigenlijk geen, ja, er is eigenlijk geen, nog niet, staat nog niet in de boeken of waar dan ook. Dat klopt. Tenminste, ik zou het niet weten. Het is natuurlijk vrij nieuw. Dus kijk even voor jezelf of je dit hier dan ook mee wil werken. Weet je wel. Je kan ze er altijd uitlaten en je kan er ook mee gaan spelen. Ga ook gewoon kijken van of het uit is gekomen wat jij hebt getrokken. En dan kan je dat, en of het vaak uitkomt wat jij hebt getrokken met ja, nee. En dan kan je dat natuurlijk ook houden als ja of nee of neutraal. Dit moet ik wel zeggen, dit is natuurlijk standaard, hè. Er zijn natuurlijk standaard ja, nee en neutraal. Maar het kan ook zijn dat bijvoorbeeld jou altijd, ik zeg maar wat, dat bij jou altijd de wolken op ja. Hè, dat je trekt altijd de wolken en altijd komt eigenlijk uit, blijkt naar de hand, dat het wel een ja is. Nou, dan kan je zeggen, nou dan is dit gewoon voor mij een ja. Het is natuurlijk geen wet van mede en persen, maar over het algemeen klopt het, ja, is het wel zo dat de meeste kaartlezeressen die ondervinden wel dat het vaak wel is zoals in het boekje staat wat betreft ja en nee antwoorden. Nou, ik vond het leuk om te doen, dit filmpje. En ik heb nog 2 andere vragen van haar gehad. Die ga ik in de loop van de tijd ook beantwoorden. En even induiken. Want bijvoorbeeld in die laatste vraag die ze had over een legging die ik zelf niet doe met de normaal. Dus daar ga ik even induiken. En dat tweede filmpje dat komt er ook aan. En nou, ik vind het heel erg leuk dat ik vragen heb gehad. En zo zie je me weer, dit filmpje stond er nog niet op. Dus dat allicht hebben jullie daar ook wat aan. En nou, ik zou weer zeggen tot de volgende keer weer en een hele fijne dag.